Ik denk dat ik zelf ook wel een poging of 15 nodig had om hem erop te krijgen. Fanfare Onkerst Ons Genoegen uit Wognum heeft een zogenoemde selfie YouTube fanfare video gemaakt na wekenlange instrumentenstilte. Ik zat zelf al een tijdje te denken van wat kunnen we nou doen in deze tijd? En niet spelen, dat vind ik ook helemaal geen optie. Je moet eigenlijk kijken naar kansen. En dit liedje was natuurlijk al meteen in het begin van de crisis nieuw, hè, weer populair. Het is eigenlijk een heel oud liedje, 15 miljoen mensen, inmiddels 17 miljoen mensen. Ik denk dat lijkt me leuk om dan met het orkest te gaan doen. We zaten al een paar weken stil. En dat is natuurlijk niks voor een muzikant. We willen graag muziek maken. Dus ja, heel enthousiast. Op tv kwamen natuurlijk ook allemaal van dat soort filmpjes voorbij. Van mensen die selfies maken, wat werd samengevoegd. Mm-hmm. En het was wel een leuke uitdaging denk ik voor ons om dit ook te proberen. Ook het orkest reageerde heel enthousiast toen Marije haar voorstel deed via een Zoom-sessie. Alle orkestleden kregen de opdracht om thuis hun stuk in te gaan spelen. Ik heb met de uitgever gebeld om of ze een kliktrack voor me wilden maken en een audiofile. Zodat iedereen thuis het nummer kan horen en dan kun je op de klik kun je dan meespelen, want dan krijg je iedereen gelijk. Mm-hmm. Nou, en daar kunnen ze dan met de bladmuziek kunnen ze dat zelf inspelen. Mm-hmm. Nou, uiteraard gaat het meteen goed, want ik heb hier thuis ook nog twee kinderen rondlopen, die waren er ook. Dus bij poging 1 komt er halverwege een kind binnenlopen. Poging 2 gaat de telefoon. Poging 3 speel je net in de laatste maat een foute noot. Enzovoorts. Ja, natuurlijk is dat heel irritant, maar het is ook wel heel leuk om te doen. Het is wel een hele leuke uitdaging. Maurice, de audiovisueel expert van het koor, heeft alle losse audio en video gemonteerd tot één geheel. En de eerste versie heeft dus alleen maar recht getrokken. En dan hoor je nog niet een heel orkest. Want de ene heeft het natuurlijk zacht opgenomen en de andere wat luider. En dus je moet dan weer een balans zien te maken, zodat dat weer als een echt orkest gaat klinken. Heb je reacties gehad? Ja, heel veel reacties. Superleuk natuurlijk. Ook omdat ik had dan het idee van we moeten er ook wat beelden bij plaatsen van Wognum zelf in deze tijd. Zodat we er een mooi document van maken. Ook voor later om nog weer eens naar terug te kijken. En dat vinden mensen gewoon superleuk om te zien van hun eigen dorp. En heel veel reacties gehad. Ik ben super trots op het resultaat. En iedereen die heeft meegedaan om natuurlijk zijn steentje bij te dragen en zijn partijtje in te spelen. Zijn jullie van plan om ook digitaal te gaan repeteren? Ja, als het aan mij ligt wel. Het is natuurlijk geen vervanging voor de echte repetities die je normaal zou hebben. Maar je kunt wel heel veel dingen digitaal doen. Ik ben ook zelf aan het muzieklesgeven digitaal en ook bij andere orkesten actief met workshops digitaal. En zo zou ik dan heel graag dingen willen aanpakken waar je normaal geen tijd voor hebt, maar die wel bij een orkest ontwikkeld zouden moeten worden. En wij zullen gewoon per maatregel of versoepeling weer gaan kijken wat dat voor ons betekent en wat we daarmee kunnen doen. Op dit moment zijn we de jeugd wel weer aan het opstarten. Of aan het kijken wat de mogelijkheden daarvoor zijn in ieder geval. Tot 12 jaar heb je iets meer mogelijkheden. En zo zullen wij ook gewoon stapsgewijs de overheid en ook de KNMO hierin volgen. En met de richtlijnen aan de gang gaan om de boel weer langzaam op te starten.